De Global Money Week 2019 van de Centrale Bank van Suriname. Die wordt gehouden op twee scholen. Men is begonnen op de Anton Residaschool en vervolgens donderdag op Milo Schotelweg. Wat houdt de Global Money Week in? Nou, daarover spraken we met twee van de motoren die hierachter staan. En dat zijn dan mevrouw Hanenden en mevrouw Da Costa, die veel meer vertellen over de Global Money Week. Vervolgens spraken wij ook met twee leerlingen, zodat zij hun ervaring kunnen delen voor wat betreft wat ze allemaal geleerd hebben op deze ene dag samen met de Centrale Bank van Suriname. Wij voeren nu naar dit verslag vanuit de Anton Residaschool met beelden die zijn vastgelegd door Karen Sakto. Nancy Harnandan, International Relations and Financial Inclusion. Goedendag, ik ben Vanessa de Costa Shehin en ik ben ook op de afdeling International Relations and Financial Inclusion. De Global Money Week op de Anton Residaschool. Waarom deze school? Nou, we hebben voor dit jaar gekozen om naar het district Wanica te gaan. We waren vorig jaar in district Paramaribo. En dit jaar zijn we dan gewoon naar Wanica gegaan. En dan is Anton Residaschool en Milo Schotelweg zijn dan de twee scholen waar we Global Money Week zullen uitvoeren. Ja. Wat moeten we verstaan onder de Global Money Week? Tijdens de Global Money Week willen we de leerlingen leren over geld en geldzaken, over dagelijks geldbeheer, sparen. We willen ze eigenlijk bewust maken om al van jongs af aan te denken aan sparen en aan duurzaam levensonderhoud, maar ook om ze te interesseren in ondernemerschap. En middels welke activiteiten proberen jullie dat te stimuleren? Er zijn verschillende activiteiten. We hebben bijvoorbeeld een activiteit over, wij noemen het spaarboom, waarbij er middels opdrachten leren ze hoe ze moeten sparen. We hebben bijvoorbeeld ook workshops over sparen en dagelijks geldbeheer. We hebben een activiteit Money Lab, daar leren die kinderen de echtheidskenmerken van het geld. Verder leren ze ook, je hebt functies van de centrale bank, waarbij al de functies middels in een videoclip worden aangegeven of in een filmpje. En daarna wordt er een quiz, is er een quiz eraan gekoppeld. En dan kijken we wat die kinderen dan uit die film hebben gehaald en wat ze hebben geleerd. Dat zijn ongeveer een beetje de activiteiten. We hebben ook nog een andere activiteit, Linkpics. Daar moeten die kinderen linken leggen van plaatjes. Bijvoorbeeld als ze een centrale bankgebouw zien, dat is een link goudstaven. Dus zo hebben wij geprobeerd om die informatie middels deze activiteiten aan hun door te geven. Zijn er nieuwe activiteiten toegevoegd in vergelijking met de voorgaande jaren? Niet, maar wat we wel hebben gedaan, want elk jaar houden we een evaluatie. Dus aan de hand van de evaluatie hebben we wel de activiteiten aangepast. Ja. En alle klassen mogen hier aan participeren van de Milo-scholen? Ja, klopt. We hebben ook uit evaluatie is er naar voren gekomen dat bijvoorbeeld bepaalde activiteiten misschien een beetje te moeilijk is voor, laten we zeggen, de eerste klas. Dan hebben wij dan de activiteit dan voor de derde en vierde klasse gezet. Dus de evaluatie is voor ons ook om te kijken waar zijn er verbeterpunten en waar kunnen we het aanpassen. Bijvoorbeeld workshops zijn voor de derde en vierde klasse. En dan zijn dat specifiek voor de derde en vierde klasse. Want dat is een beetje te moeilijk voor de eerste en tweede klasse. Maar die informatie van wat er daar wordt gegeven, wordt op een andere manier ook aan hun gegeven. Dus aan de eerste en tweede klasse, maar op een iets makkelijkere manier. Want je gaat natuurlijk ook kijken hoe is hun beginsituatie en wat is hun niveau. Toch? Je past al die activiteiten aan hun niveau. Ik zie dat leerlingen geëvalueerd worden. Waarom en wat zullen jullie doen met de resultaten?
Oké, we willen in de eerste plaats weten hoe hebben ze deze dag ervaren. We hebben bij elke activiteit hebben we leerdoelen. We hebben de leerdoelen aan het begin al vastgesteld. En voor ons is het belangrijk om te weten of we onze leerdoelen hebben bereikt. Daarnaast willen we ook graag van hun weten wat niet duidelijk was of wat wel goed is gegaan, wat niet goed is gegaan en wat we anders zouden kunnen doen. Dus eigenlijk verbeterpunten. Daarom is de evaluatie voor ons heel belangrijk. Jullie hoeveelste Global Money Week is dit? Dit is de 6e. We hebben 3 jaren achtereen hebben we het in KKF gedaan. Dat was met ook overige financiële instellingen waarbij de nadruk veel meer de lagere scholen waren. Daarna hebben we het in een pand van de Centrale Bank gedaan aan de Jamaluddinstraat. Daar hebben 3 omliggende scholen van die buurt hebben dan deelgenomen, maar dan zijn zij naar ons toegekomen. En sinds vorig jaar gaan wij naar de scholen toe. En dan hebben we vorig jaar 2 scholen in Paramaribo en dit jaar in Wanica 2 scholen. Ja. En hoe lang blijven jullie op deze school? Vandaag alleen. We zijn om 8:15 begonnen met de activiteiten. Er was eerst een opening van 7:15 tot 8:15 was de opening, officiële opening met de president van de Centrale Bank en de minister van Onderwijs. En tot 12:30 eindigen we de activiteiten, want dan is het afronden en om 1:15 gaat de school uit. Ik hoorde u praten over Milo Schotelweg. Ja, we zijn donderdag op Milo Schotelweg. Nee, omdat jullie praten over Global Money Week, dus ik dacht dat jullie een week lang blijven op een school. Nee, wat wij dit jaar hebben gedaan is, we hebben ook vorig jaar, we hebben 2 dagen dat we dan naar de scholen gaan. Kijk, als je 1 dag op een school bent, dan probeer je de activiteiten 1 dag uit te voeren. En dan ga je gewoon weer een andere dag weer naar een andere school. Want je moet proberen toch wel zoveel mogelijk op die dag te kunnen doen. Deze vraag geldt voor jullie beiden, maar u mag als eerste antwoord hierop geven. Wanneer is deze dag succesvol voor u of voor jullie? Het is succesvol als de leerlingen, als ze weggaan van hier, meer weten over geld. In de eerste plaats over onze Surinaamse dollar. Daarnaast is het ook succesvol als ze ook weten van dat ze nu al kunnen beginnen met sparen. Niet wachten totdat ze ouder zijn of zo, maar dat ze nu al kunnen beginnen daarmee. Al is het met hun een beetje zakgeld dat ze krijgen. En ook dat ze ook al weten dat ze, al zijn ze nog kinderen, kunnen ze ook wel misschien een keertje de auto van hun ouders wassen. En zo begint eigenlijk het ondernemerschap al een beetje te bloeien in ze. En zodat het later natuurlijk, als ze eenmaal zover zijn om te werken. Dus als ze echt dit hebben meegenomen, dan is het voor ons succesvol. Ja, wat heeft u daaraan toe te voegen? Ik heb eraan toe te voegen dat als wij zien en merken dat we onze leerdoelen behaald hebben, dan vind ik dat dat succesvol is. Want wij kunnen het gaandeweg de activiteiten en de dag heen, kunnen wij merken of we het gehaald hebben of als we het niet gehaald hebben. Je ziet dat aan de performance van die leerlingen. En voor ons is dat ook belangrijk dat we zien dat die dag voor ons een succesvolle dag is. En ook alle entourage zo eromheen. Je ziet dat die kinderen ook enthousiast zijn. Je ziet ook dat ze willen leren. Ik heb daar net een kind geëvalueerd. En dat wat ze aangeven brengt mij zelf even tot wat willen ze nog meer leren. Ze willen leren hoe geld wordt gemaakt. Wat hebben ze nodig om geld te maken. Dus dat was voor mij, waar wordt het gemaakt? Oké, wij weten wel waar het wordt gemaakt. Maar dat het kind al zo tot daarna denkt, vind ik eigenlijk al, ik vind het al mooi dat dat kind zijn fantasie zo laat lopen. Dus voor mij is dat, ik heb het uit die evaluatie net wel echt eruit gehaald dat we een hele succesvolle dag hebben. Wat is jouw naam? Mijn naam is Dirishi de la Fuente. Welke klas? A3B. Jouw naam? Faith Kayansi, Welke klas? ook A3B. Wat heb je allemaal geleerd vandaag? Over alle soorten manieren dat we kunnen sparen. En hoe we ons geld kunnen gebruiken. En wat zijn de manieren om te sparen? Een bankrekening of in een spaarpot zetten. Wat nog meer?
We hebben ook geleerd dat de centrale bank, de moederbank is van Suriname, wie de governor is van de centrale bank en ook En wie is de governor? meneer Van Griek. Van Tricht. Robert van Tricht. Robert Van Griek, ja. En wat heb je nog meer geleerd? Ja, heel veel. We hebben ook game gespeeld en ja. En hoe interessant vond je dit? Het was leerrijk. Ook dat, ik heb dingen geleerd dat ik helemaal niet wist. Nu weet ik ze en dat weet ik niet meer. Wat zal je vooral toepassen wat je vandaag geleerd hebt? Wel, ik zou verder gaan sparen, thuis sparen en voor gevallen waar wij niet in staat zijn, dan kunnen we onze spaargeld daarvoor gebruiken. Even een voorbeeld. Bijvoorbeeld, mijn moeder, ze heeft geen geld om brood te kopen. Kan ik mijn spaargeld aan haar geven om brood te kopen? Of ik wil iets leuks kopen, maar mijn moeder heeft geen geld om het te geven, kan ik het zelf kopen door mijn spaargeld. Ja. En aan welke spelletjes heb je allemaal meegedaan? Er was een spelletje dat we, om te weten hoeveel we weten over de Bank van Suriname. Dus En wat wist jij over de Centrale Bank van Suriname? ik wist eigenlijk niet zoveel, maar doordat die dingen multiple choice was, had ik meer keuze om te weten. Door dus alles te zien, wist ik wat ik moest invullen. Ja. En wat wist jij vooraf over de Centrale Bank van Suriname? Ik wist wel dat het de moederbank was, maar ik wist niet wie de governor was van de centrale bank. Dus. En ik wist ook niet dat je daar geen rekening, een spaarrekening kon openen. Dus nu weet ik dat. En welke andere banken hebben we in Suriname? We hebben de VCB, de DSB, Finabank, Trustbank en ook is de Trustbank een buitenlandse bank, een Hakeringbank en nog heel veel andere. De 64-jarige Kenneth Burke is dinsdag overleden door een aanrijding op de kruising van de Kernkampweg en de Abraham Samsonstraat. De politie van het resort Munder trof bij aankomst op de locatie de bromfietser aan die geen teken van leven meer vertoonde. Een ingeschakelde arts stelde de dood vast. De autobestuurder Anton S. 27 reed na de aanrijding door, maar meldde zich binnen 4 uren aan op het politiebureau Munder. Hij bleek niet in het bezit te zijn van een rijbewijs. Hij verkeerde niet onder invloed van alcohol. Bij de voorgeleiding heeft de autobestuurder verklaard dat hij over de Kernkampweg reed. Hij kwam vanuit de richting van de Margretha-laan gaande richting de Washingtonstraat. De bromfietser reed over de Abraham Samsonstraat en verleende geen voorrang aan het verkeer op de Kernkampweg. Hij doorkruiste de rijrichting van Anton S. met als gevolg de dodelijke aanrijding. Het onderzoek van deze aanrijding wordt voortgezet door de verkeersunit van regio Paramaribo. Met het overlijden van Kenneth Burke staat de verkeersbarometer landelijk op 21. Na afstemming met het OM is de autobestuurder in verzekering gesteld en is het onzielde lichaam van het verkeersslachtoffer voor obductie in beslag genomen, meldt de politie Public Relations.